wat jij in stand zijn. Die zouden wel niet hebben dat God zal zijn gemeente buien. Die zouden wel niet hebben dat du zoals een juist gevuldig kind Gottes zijn en God deine met die ganze hart in de zeilen macht. Dat wil die zouden gar niet hebben. Du hast groter jij in stand. En daarbij moeten we als Christen ernstig kämpfen, om werkelijk voor God te leven, voor God in te staan, God zijn woord gehoorzaam te zijn en de dingen te doen wat God ons voorstellen deed. Dat is onze verantwoordelijkheid. En in Jezus zijn gemeente, Jezus vangt zijn gemeente niet aan met 120 schlepperige Christen. Nee, 120 sterk, die gevuld werden met dem Geist, die aan 4 uur voor God, die eruit gingen dat evangelium te verkündigen, die Sünde hadden aufgelegt, die zich niet schanken, die de einen en de anderen, die daar in eenigheid stonden en gingen en verkündigden dat woord Gottes. Dat is waarin de gemeente God Jezus verstonden deed. Nou, vandaag zijn we in de gemeente zoveel strijd, zang, afkomst, al die dingen zijn nog immer maakt ons Christen, dat zal aber niemand zo zijn. Want wie werkelijk zeggen dat Pieter Jezus in de gemeente hier, dan moeten we ons leven ändern. We kunnen niet aan onze menselijke toestand wieder leven. En wie willen te zien in de gemeente hier, dan moeten we ook zo leven als hij ons dat verzegt. Hij stelt den Mut stark, nicht du und ich. Hij heeft het recht ons ver te zeggen. Waar we leven zullen, wat we doen zullen, wat we niet doen zullen. En hij wordt ons iedereen aan ons belonen. Door nou als we worden voor hem leven. En aan jan en dag worden vele mensen zich zeer verschrikken. Du kannst de levenstijd van zo'n genaamde Christen gemeente hier een dag voor eeuwig verloren gaan. Want u niet de Jezus in de gemeente hier is. En Jezus in de gemeente staat bloos die lieden wat de werkelijk ware geboren zijn. Die hebben Sünde aufgelegt. Die zijn van dem Heiligen Geest ware geboren. En vast het leven aangevangen. Bloos die geheren tot Jezus in de gemeente. Al die anderen worden niemals aan de Himmel niet komen. Dan God heeft bij zichzelf geschworen dat de zin wordt niet in zijn Himmelrijk niet komen. En du en ik moeten ons wählen. Of wie werkelijk willen te Jezus in de gemeente hier, oder auch wie tevreden zijn met een christelijke religie. Weet je, vele genaamde Christen hebben bloos een christelijke religie, die kennen Jezus gar niet. Ze zijn niemals ware geboren. Die weten gar niet wat dat meint, een ware geboren kind des Gottes te zijn. Die hebben niemals die ervarenheid gemacht. Aber wenn du so eine Person bist, dann heerst du nicht für Jezus in de gemeente. En daar in Amerika een predikant voor 50 jaar op Gottesdienst gedient heeft, vertaald wo de Herr al nog een visioen gegeven, wo een zondag, die een dreckend en schier deed, wo Jezus terug kwam. En hij sagte in deze visioen, du weißt Gott, wo viele Kirchen, die mensen op een kerkhof stonden en schreeuwen, als bloß een paar van die woorden met voor de anderen blijven alle hier. Wist u die even zegt, en Jezus snel wordt komen, dat u werkelijk rijdt best met hem met te gaan. Hast du werkelijk Jezus in dien hart, hast du die Sünde aufgelegt, leefst du voor God, oder leefst du nog immer in dien Fleisch? Dat is de wichtige vraag.